Een historische mijlpaal maandag in de aanleg van het glasvezelnetwerk in de gemeente Venray. Ja, vandaag is het eerste popstation geplaatst hier in IJsselstein. Op de achtergrond van mij is u te zien, de pop. Een pop is een netwerkverdeelstation. Deze is al compleet ingericht geleverd hier vandaag en geplaatst. En van hieruit gaat naar elke woning apart een lijntje, 2 kabeltjes, dus 2 glasvezeltjes, om het signaal de woningen en de bedrijven in te brengen. De hoofdaansluiting die komt vanuit het spoor langs Griensveen, achter op de Timmermansweg in IJsselstein. Vandaag gaat er een grote hoofdkabel hier naar dit netwerkstation. En vanuit dit netwerkstation worden inderdaad alle woningen en panden bediend. En ook in dit popstation zijn alle aansluitingen apart aan en uit te zetten. De werkzaamheden in IJsselstein liggen vooralsnog perfect op schema. Spitters heeft gelukkig geen oponthoud gehad door vorstperiodes. Wat dat betreft is het weer ons zeer goed gezind. En we lopen perfect op schema hier in IJsselstein. Ze zijn nu op verschillende plaatsen binnen en buiten de bebouwde kom nog aan het graven voor de aansluitingen. En eind april, medio eind april, zullen we beginnen met de hassen, de huisaansluitingen. Wanneer kunnen de mensen in IJsselstein via glasvezel Venray kijken? Nou, dat wordt in mei, juni. Dan worden de eerste huisaansluitingen. Het is niet zo dat iedereen tegelijk kan gaan kijken. Maar ze worden echt per pand apart aangesloten. Het signaal wordt getest. En als het getest is, dan pas kunnen ze er ook echt gebruik van maken. En dan zit er nog een periode tussen het moment dat er getest is en de provider echt actief erop wordt. Op het moment dat de woning getest is en ook goed aangesloten is, neemt de provider contact op met de eigenaar van het pand. En wordt er samen afgesproken per wanneer zij actief er gebruik van kunnen gaan maken. En dan is Merselo-Vredepil aan de beurt. Vanmiddag wordt ook in Merselo nog de pop geplaatst. Ja, dat klopt. Dadelijk gaan we van hieruit naar Merselo. En dan wordt op de Verkoulenstraat daar ook een pop geplaatst. En die wordt dan verbonden met deze pop. Dus dan gaat er een grote hoofdkabel van hier naar Merselo naar de pop. En vanuit daar worden de woningen in Merselo-Vredepil en een aantal woningen in de randadressen, zoals wij dat noemen, worden de Kiekweg, de Janslust, de Hoopweg van Venray, die worden ook meegenomen bij de aansluitingen van Merselo-Vredepil. Ja. En hoe zit het in de andere dorpen? Oostrum-Wansum vlot nog niet zo. Nee, Oostrum-Wansum blijft nog wel even een zorgenkindje. Alhoewel wij daar wel heel veel vertrouwen in hebben dat het goed gaat komen. Wansum gaat dadelijk in april campagne voeren. Want voordat wij de vergunning aan kunnen vragen, hebben we echt aantallen nodig in zowel Oostrum als in Wansum. De vergunning van Wansum zal eerder aangevraagd worden als Oostrum. Vandaar ook dat we nu eerst de aandacht in april leggen op Wansum. En in mei, juni richting Oostrum. Want we hebben echt aantallen nodig. Want op het moment dat het niet economisch haalbaar is om te starten met de aanleg, mogen wij niet starten. Wat wel gaat als een speer, dat is de verkoop van de obligaties. Ja, geweldig hè. Ja, wij streven naar 2500 obligaties voor 1 december 2017. Nou, onze eerste tranche hebben we ruim gehaald. Want we zitten nu een blote hoofd op een 3400 obligaties. Dus dat is, daar gaan we ruim overheen. En we hebben ook besloten om een tweede tranche te starten. Want wij willen natuurlijk na de dorpen verder stappen in de wijken. En ook voor de wijken hebben we financiering nodig. En alles wat wij bij de burger, bij de ondernemer kunnen lenen en niet bij de bank hoeven te lenen, dat doen wij veel liever. Want wij gunnen gewoon onze medemens het rentepercentage. En of wij dat nu naar de bank brengen of aan onze burger en ondernemers, nou dan houden we het liever lokaal. De toekomst van het glasvezelproject in Venray ziet er rooskleurig uit. Ja, wij zijn heel erg tevreden, trots, gelukkig over hoe het allemaal verloopt.